naam is Karen van der Ven, ik ben 33 jaar oud en ik ben eigenaar van Jules Group, het concept Jules dus. Ik was zelf student en ik heb hier in Maastricht gestudeerd en ook een tijd in Istanbul. En in Istanbul merkte ik het dus voor het eerst hoe lastig het is om als buitenlandse student in een totaal onbekende stad je weg te vinden. Dus je voelt je een half jaar lang eigenlijk een toerist. En toen ik terugkwam in Nederland, toen dacht ik daar moet iets voor verzonnen worden. En toen dacht ik dat moet er al zijn en in Maastricht is er ongetwijfeld al aan gedacht. Maar toen ik gaandeweg mijn carrière bij de universiteit erachter kwam dat dat niet zo was, toen dacht ik dat is een gat waar ik in moet springen. Nou, de visie die Jules nu heeft, die was er vanaf dag 1 al. En er waren echt al een aantal diensten vanaf het begin. Maar die zijn natuurlijk gaandeweg allemaal geprofessionaliseerd. En huisvesting was zeker een van de eerste. Fietsenreparaties deden we vanaf dag 1 eigenlijk al. Studentenbanen hebben we ook al wel. Maar allemaal veel meer houtje touwtje. En we waren vanaf dag 1 eigenlijk een soort service desk. In die zin, mensen kwamen bij ons met 100.000 verschillende soorten vragen. En gaandeweg de eerste paar jaar kom je er dan achter van, oh, dit is dus kennelijk wat er nodig is. En dat hebben we ontwikkeld. De zakelijke succesjes zijn natuurlijk altijd bijzonder. Dus wij hebben de afgelopen periode best wel veel mooie momenten met elkaar mogen meemaken. We hebben een prijs gewonnen en dat is wel een bijzondere erkenning voor het harde werk wat niet alleen maar door mij, maar door het hele team van Jules wordt geleverd. En dan merk je dat iedereen binnen ons team daar wel veel zin in heeft om daar eigenlijk dag en nacht ook aan te werken. En het feit dat het is gelukt om elke dag met elkaar aan zoiets bijzonders te werken. En dat iedereen, en niet alleen ik zelf, daar aan wil trekken om dat te realiseren, dat vind ik wel uniek. Vooral de eerste paar jaar hebben we natuurlijk wel geworsteld met wat is het juiste businessmodel. Heb je ook wel groeipijnen met elkaar, want wij hebben geen externe investeerder. Nee, de student heeft ook weinig budget natuurlijk. Dat ook. Dus het is niet zo dat het een enorme cash cow was vanaf het eerste moment. Maar er was wel een heel duidelijke visie richting de toekomst. Dus wij wilden groeien en wij wilden digitaliseren. En alles daarvan moest komen uit de marge, zeg maar, die we maakten. En dat betekent dat we soms wel behoorlijk op de tanden moesten bijten, zeg maar, om toch een investering te realiseren. Dus dat waren wel moeilijke momenten, want als het dan misgaat, dan heb je draagt een groot risico. En daar zijn wij, daar moet je dan heel bewust mee omgaan. En het gaat ook wel eens mis. En het is ook heel vaak heel goed gegaan, gelukkig. En het is altijd moeilijk om bijvoorbeeld mensen te laten gaan. Dat zijn natuurlijk vervelende momenten, als mensen jarenlang bij je hebben gewerkt. En persoonlijk vond ik het gewoon een lastige beslissing om te stoppen met mijn werkzaamheden bij de universiteit. Want die vond je gewoon heel leuk. Die vond ik ook heel leuk en daar had ik ook een carrièrepad in gedachten. En op een gegeven moment om de knoop door te hakken en te zeggen ik ga volle bak voor Jules, dat was wel spannend. Dat is lastig te zeggen natuurlijk, hè? Want je bent gewoon geprogrammeerd zoals je bent en je doet wat je leuk vindt. Het is zeker niet iets wat ik me individueel toereken, maar ik heb de omstandigheden gehad, ik kende Maastricht heel goed, ik had al een fijn netwerk vanuit mijn studie, mensen die het mij gunden om te slagen. Dus, die gunfactor is belangrijk. Mensen hebben me echt wel geholpen, aangedragen. Ik ben nooit vies geweest om hard te werken. En het feit dat ik zo jong begonnen ben, heeft me wel geholpen in mijn ogen om ook risicovol te kunnen ondernemen. Ik heb nog steeds geen kinderen, maar ik had toen ook geen kinderen. Ik heb geen hypotheek of andere dingen die ik misschien nu als 33-jarige wel zou hebben of willen. En omdat het dan allemaal nog niet zoveel uitmaakt in het begin, hoeveel geld je verdient en wat je ermee doet, kun je alles loslaten. En dat geeft wel veel meer vrijheid in het ondernemen. Het ondernemen en het denken over keuzes die je maakt. Tuurlijk, dus dat heeft geholpen. Constant. Ja, tuurlijk. En je moet een paar keer op je bek gaan om te weten hoe sterk je gebit is. Hè? Dat is de uitdrukking.
En dat is echt zo. Er zijn heel veel momenten geweest waarvan ik heb gedacht, oh, als ik dat nu anders had gedaan, was het misschien anders gelopen. Maar dat is precies het ondernemen. En er zijn heel veel mensen die er überhaupt niet aan beginnen. Nee. Omdat ze bang zijn dat het verkeerd gaat. En ik heb op veel momenten gedacht, nou ja, dan gaat het maar verkeerd. Ik wil weten hoe het gaat, zeg maar. Ja. En dat heeft wel geleid tot waar we nu staan. Waar we nu staan, precies. Eigenlijk heb ik vooral als positief ervaren dat mensen juist... natuurlijk moet je je bewijzen, maar dat moet volgens mij elke ondernemer. Maar het feit dat ik relatief jong was en ook nog een meisje, kwam vaak wel voor mensen als een verrassing. Okay. En vonden ze juist wel interessant in zekere zin. En het gaf me soms ook wel kansen dat mensen zeiden, oh, dan wil ik wel eens luisteren hoe je daartoe bent gekomen. Of juist meer een open blik. Ja. Ik heb het niet als een belemmering. In Maastricht had ik natuurlijk het netwerk wat mij in veel opzichten heeft gegund dat dit ging slagen. En ik kende Maastricht zelf als stad. Maastricht is ook een hele goede markt voor dit concept. Dus zelfs als ik had mogen kiezen uit alle steden in Nederland, had ik waarschijnlijk toch Maastricht gekozen. Okay. Omdat er zoveel internationale studenten zijn. Ja. Dus ik denk dat Maastricht gewoon een hele gunstige stad was om relatief kleinschalig dit concept te starten. Dus ik denk juist dat het een hele goede boost is geweest voor het begin. Ja. En nu ook relatief korte lijntjes, letterlijk en figuurlijk, om naar de grensregio's te gaan, naar Aken. Absoluut. Ja. En het is heel interessant om zowel in Aken als België, België zijn we nu ook in gesprek, om daar op korte afstand toch de grens over te gaan. Want je merkt al meteen dat het nodig is dat je er toch kort bij blijft. Dus dat je zo nu en dan toch ook in Aken actief bent. Ja. En dat kun je niet zo makkelijk doen als een stad zeg maar 4 of 5 uur rijden vandaan ligt. Dus voor een eerste uitbreiding naar een andere stad, maar meteen een hele andere context, andere cultuur, et cetera, is Aken wel super.